Als elke seconde telt, is een wekelijks programma over het werk van de hulpverleners in Brabant. 24 uur per dag en 7 dagen in de week staan zij voor je klaar om hulp te bieden. Vandaag in Als elke seconde telt, dodelijke ongevallen in Venhorst en Ter Heide. Brand in stroomhuisje Sint-Willebrord. Overval op kledingwinkel in Breda en op vrachtwagen bij Roosendaal. Minder berovingen en overvallen in de regio Tilburg. Autobrand in Roosendaal. Dit is Als elke seconde telt. Dodelijk ongeval in Venhorst. Een 27-jarige man uit Boekel is afgelopen vrijdagavond bij een ongeval op de Middenpeelweg bij Venhorst om het leven gekomen. Volgens een woordvoerder van de politie is de man met zijn auto door nog onbekende oorzaak tegen een boom gereden. Toen de hulpdiensten ter plekke waren, bleek de man al overleden te zijn. Na de oorzaak van het ongeval wordt nog onderzoek gedaan. Dodelijk ongeval in Ter Heiden. Een 88-jarige vrouw uit Zevenbergen is overleden aan de verwondingen die ze opliep bij een ongeluk op de Moerdijkseweg in Ter Heiden. De vrouw zat in een auto die werd bestuurd door haar 65-jarige dochter uit Sprundel. Zij is waarschijnlijk in een bocht de macht over het stuur verloren vanwege de winterse omstandigheden en in een sloot gereden. De Sprundelse bestuurster raakte bij het ongeval ook gewond. De hulpdiensten moesten de twee vrouwen uit hun benarde positie bevrijden, waarna ze naar het ziekenhuis zijn gebracht. Daar is de 88-jarige Zevenbergse later aan haar verwondingen bezweken. Brand in stroomhuisje Sint-Willebrord. In een stroomverdeelstation in Sint-Willebrord heeft er een explosie plaatsgevonden. Die explosie kwam waarschijnlijk door een sluiting in het transformatorsysteem bij het verdeelstation aan de Radbouwstraat. Als gevolg van de explosie zaten 395 woningen 's nachts zonder stroom. Later werd door energiebeheerder Enexis een nieuw stroomstation geplaatst, zodat de problemen nu tot de verleden tijd moeten behoren.
overval op kledingwinkel in Breda. Het centrum van Breda is maandagochtend grotendeels afgesloten geweest wegens een overval op een kledingwinkel aan de Houtmarktpassage. De winkel werd maandagochtend rond 10 uur overvallen. De mogelijkheid bestond dat de overvallers nog in de winkel aanwezig waren. Daarom had de politie een groot gebied afgezet en een arrestatieteam laten aanrukken. Het winkelpersoneel kon het pand tijdig ontvluchten en er is dus nimmer sprake geweest van een gijzeling, terwijl die geruchten wel de ronde deden. De politie is maandag nog lange tijd bezig geweest met technisch onderzoek. Of er iets is buitgemaakt is nog niet bekend. Overval op vrachtwagen op parkeerplaats. Op de parkeerplaats Spuitendonk aan de A58 tussen Rozenaal en Bergen-op-Zoom is een vrachtwagenchauffeur slachtoffer geworden van een poging tot beroving. De chauffeur nam rond 21:15 s'avonds een lifster mee in zijn vrachtwagen. Toen hij daarna met de vrouw stilstond op de parkeerplaats, kwam er een man de truck binnen die de vrachtwagen wilde stelen. De chauffeur slaagde erin de politie te alarmeren. Toen het tweetal dat merkte, sloegen ze op de vlucht. De vrachtwagen vervoerde koper en de politie vermoedt dat dat de oorzaak van de beroving moet zijn geweest. Minder berovingen en overvallen in de regio Tilburg. Het aantal berovingen, overvallen en woninginbraken nam in 2010 af in Tilburg en omstreken. Dat meldt het Tilburgse politiekorps. De aanpak in Tilburg, onder meer tijdens de donkere dagen, zou daaraan hebben bijgedragen. Die aanpak is een samenwerking tussen zoveel mogelijk partijen, als de politie, de gemeente, maar ook woningbouwverenigingen en buurtbewoners. Daarnaast zet de politie in op preventieve acties en data mining. Dit houdt in dat het Tilburgse korps door gegevens te analyseren beter in staat is om roadblocks te houden op plekken en tijdstippen waarin vaker overvallen of inbraken gepleegd worden. Autobrand in Rozendaal. Een autobrand in de nacht van donderdag op vrijdag in Rozendaal. De brandweer kreeg in eerste instantie de melding door van een containerbrand in de JF Vleggerstraat. Maar bij aankomst bleek een auto in brand te staan. Het gaat om een wagen met een Belgisch kenteken. De politie vermoedt dat het gaat om brandstichting. De wagen is helemaal uitgebrand. Dit was het voor deze week. Kijk volgende week weer naar een nieuwe aflevering van Als Elke Seconde Telt.